Waarmee is je bezig? Huh? Waarmee is je bezig? Skroopjes is een hoender. Skroopjes is een hoender. Skroopjes is een hoender. Ek sien jou, manneke. Ja. Skroopjes is een hoender. Okay, Boetie. Okay, Boetie. Okay, Boetie. Okay, Boetie. Weer opstaan. Weer opstaan. Moet ons opstaan. Moet ons opstaan. Dus opstaan. Huh? Dus opstaan. Ai. Waar gaan pipi? Gaan pipi jij? Gaan pipi jij zelf? Ja, gaan pipi jij alleen? Gaan pipi jij? Doe, gaan pipi jij zelf? Ja. Moet ik saam gaan? Jou buik krijgt koud. Jou buik krijgt koud. Ai, oma. Oké. Oké. Oh, slaap nog zo'n beetje. Maak die je buit. Maak die je buit nog zo'n beetje. Oh, sorry. Oh, sorry. Maak nog je buit zo'n beetje toe. Huh? Oh, oké. Oké. Jy is skroppertjie. Jy's 'n skroppertjie. Ooh, jene. Okay. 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 Dus gaan koffie maak. Gaan ons koffie maak. Ons gaan maak koffie. Okay. Okay, ons gaan maak koffie. Huh? Okay. Okay, help my dan maak ons ook. Kom ons skop. Sjoe. Okay. Okay, ons staan op. Ons staan op. Okay.